Niet alleen het aantal kilo onderschepte drugs nam toe het afgelopen jaar, maar ook de intimidatie van douanepersoneel door criminelen. Ja, ze worden echt steeds niet ontziender. Douaniers die klemgereden worden tot liquidaties toe. Ze worden echt onder druk gezet en we willen dat voorkomen. En verder in het nieuws vandaag. Gemeenten willen duidelijkheid over het zwembad. En wie wil de lokale sportclub nou nog helpen? Goedenavond. Meer samenwerking. Sommige douaniers zwaarder bewapenen en het personeel veiliger laten werken. Dat moet voorkomen dat Vlissingen een nog belangrijkere haven wordt voor drugssmokkelaars. In 2023 werd een recordhoeveelheid aan cocaïne onderschept, 11.500 kilo. Samenwerken, dat is het woord wat heel veel gebruikt werd vandaag tijdens de presentatie van de jaarcijfers door de douane in Nederland en België van het afgelopen jaar. In de haven zelf waren 13 vangsten. 4 vangsten waren bestemd voor de haven. De grootste vangst was op 14 november. Toen werd bijna 3300 kilo cocaïne gevonden tussen bananen uit Ecuador. In totaal werd voor ruim 860 miljoen euro aan cocaïne onderschept. Om de drugscriminaliteit nog beter te bestrijden wil de staatssecretaris de douane nog iets meer gaan helpen. Nou, we hebben bij het team bijzondere bijstand in elk geval gezegd dat die semi-automatische wapens moeten gaan krijgen. Maar we moeten daar continu alert op blijven. Want mensen moeten gewoon veilig hun werk doen. Ze doen dat voor Nederland. En ik denk dat het heel belangrijk is dat wij goede uitrusting zijn. Dat ze ook zich veilig voelen om hun werk te doen. De drugscriminelen die verharden ook? Ja, ik denk dat we dat overal in Nederland echt kunnen zien. Dat ondermijnt onze samenleving ook. We zien ook douaniers die klemgereden worden. En ja, ze worden echt steeds niet ontziender tot liquidaties toe. Nou spreekt u ook wel eens met douaniers. U hoort schrijnende verhalen, kan ik me zo voorstellen. Ja, die hebben belangrijke informatie natuurlijk over welke container staat waar dan die drugs in zitten. En dat maakt ze kwetsbaar en we willen graag dat de mensen weerbaarder worden, want ze worden echt onder druk gezet. En we willen dat voorkomen. We willen dat mensen goed en veilig hun werk kunnen doen. Dus daar zetten we ook heel stevig op in. De douane onderschepte afgelopen jaar een recordhoeveelheid van ruim 11.000 kilo cocaïne in de haven van Vlissingen. En dat baart ze best wel zorgen. Het voelt altijd een beetje als een wrang succes dat we dit hier hebben gevonden. Maar het is wel een succes. Het is een succes ook omdat we met elkaar veel intensiever gaan samenwerken hier in deze haven. En je ziet dat dat ook echt nodig is. Alle staat valt natuurlijk ook met de vraag. De eindgebruiker, in hoeverre kunt u daar vat op krijgen? Nou, ik denk dat wij ook steeds nadrukkelijker benoemen dat als jij cocaïne gebruikt, dat je dan eigenlijk het verdienmodel van de criminelen in stand houdt. En dus ook mede verantwoordelijk bent voor alles wat daarmee samenhangt. Al die explosies in de woonwijken, de jongeren die geronseld worden voor het uithalen van drugs. En zo het criminele circuit in worden gezogen. Ik denk dat iedere gebruiker zich daar ook van doordrongen moet zijn dat je daaraan meehelpt. En dat moet je dus gewoon niet doen. De spreidingswet waarmee het Rijk gemeenten straks kan dwingen asielzoekers op te vangen gaat niet voor grote veranderingen in Zeeland zorgen. Dat is de verwachting van Marga Vermu, die namens de Zeeuwse gemeente het woord voert over de opvang in de provincie. Wij zitten in Zeeland al een aantal jaren met elkaar om tafel. Dus de opgaves die vanuit het Rijk naar ons toe komen, die proberen we ook gezamenlijk op elkaar af te stemmen. Te kijken welke gemeente kan wat doen. En de ene gemeente heeft gewoon meer mogelijkheden dan de ander. Zeeuwse gemeenten verdelen de opvangtaken. Zo vangt de ene meer Oekraïners op en de ander weer meer asielzoekers. Volgens Vermu is er ruimte om in de toekomst meer mensen op te vangen. Ik weet dat een aantal gemeenten ook nog echt gesprekken voeren met het COA, maar ook binnen hun gemeente om te kijken naar waar zitten mogelijkheden. Dus dat is een taakstelling die we natuurlijk ook krijgen vanuit het Rijk. De spreidingswet is nog niet aangenomen. De Eerste Kamer stemt er volgende week over. De gemeente Terneuzen wil dat Marina Beach een exploitatievergunning aanvraagt voor het vakantiepark. Dat geeft de gemeente de mogelijkheid om een bibop-procedure te starten, waarin wordt gecontroleerd of Peter Gillis, eigenaar van het park, zich schuldig maakt aan criminele zaken. Via deze procedure is Gillis al meerdere vergunningen in Nederland kwijtgeraakt en heeft hij een van zijn parken al moeten sluiten. Terneuzen trekt samen met andere gemeentes waar Gillis actief is op tegen de ondernemer. De gemeenten Vlissingen en Middelburg zijn niet te spreken over de wijze waarop Optisport heeft gecommuniceerd rondom het diploma zwemmen bij het Vrijburgbad.
Ouders hebben een voorschot betaald voor een pakket aan zwemlessen. Maar Optisport is inmiddels niet meer de uitbater van het Walcherse zwembad. En nu is onduidelijk of en hoe ouders hun geld terug kunnen krijgen. Want Sportfondsen is sinds begin dit jaar de uitbater van het Vrijburgbad. Zij hanteren andere voorwaarden waardoor de ouders nu dubbele kosten maken. Ze willen weten waar ze aan toe zijn, maar tasten nu in het duister. Nou, laten we zeggen binnen 2 weken dat er echt meer duidelijkheid moet komen. En ook hier geldt, hoe eerder, hoe beter. Zo'n 300 ouders zijn inmiddels lid van een Facebookgroep waarin de onvrede wordt uitgesproken. Ook de gemeenten balen ervan. Maar waar ik denk ik dat misschien toch iets meer op aan moeten dringen bij Optisport en Sportfondsen om duidelijker te communiceren. Dat had denk ik veel onrust voorkomen. Niet alleen over de zwemlespakketten, ook de prijsverhogingen voor bezoekers zorgden voor enige commotie. En dat terwijl vooraf was beloofd dat er niets zou veranderen. Ja, dat is toen wat ongelukkig gecommuniceerd achteraf. Kijk, als het gaat om toegang, et cetera, beschikbaarheid van het recreatiebad, dat zou inderdaad niet veranderen. Wat ik wel bij moeten tekenen, dat wellicht wel zou gelden voor toegangsprijzen. De prijsstijgingen zijn te verklaren door de hoge energieprijzen, maar ze moeten volgens de gemeente wel marktconform blijven. Spontaan naar het zwembad gaan in de gemeente Terneuzen is er de komende zomer niet meer bij. De gemeente heeft het toegangsbeleid aangescherpt. Aan de kassa kunnen namelijk geen losse kaartjes meer worden gekocht. Zwemmers moeten die vooraf online kopen of een abonnement afsluiten. Daarmee hoopt de gemeente meer controle te hebben over wie er naar het zwembad komt en overlast, zoals tijdens de afgelopen zomers, te voorkomen. In voorbereiding op de Supercross dit weekend in de Zeelandhallen in Goes kregen een aantal jonge talenten training van Mark Boot. Boot is de enige Zeeuw die meedoet in de hoogste en spectaculairste klasse. Waarom wilde je gaan motocrossen? Waarom ben je ermee begonnen? Omdat ik hier zo ook een keer zat en toen zag ik allemaal motors en zo en toen vond ik het leuk en toen ging ik ook uitproberen. En nu vind ik het ook leuk om gas te geven en te springen en zo. En wat voor tips heb je die jongens net meegegeven? Ja, het is toch wel bij de meesten dat ze heel erg gespannen op de motor zitten. Er zit een verschil tussen heel kort en technisch goed kunnen rijden of op lange rechte stukken hard kunnen rijden. En ja, dat leg je of dat leg je niet. En iedereen wil dat een keer proberen. Supercross begint vrijdagavond en duurt tot en met zaterdagavond. Vrijwilligers. Het is voor veel verenigingen al jaren een probleem om er genoeg te vinden. De maatschappij is steeds individualistischer ingesteld en vrijwilligers zijn de 50 vaak ver gepasseerd. En dus moet je als sportclub creatief zijn om mensen te strikken. Aangeschoven is Simone Gideons. Ja, hoe groot is dat probleem nou eigenlijk? Nou, dat probleem wordt eigenlijk steeds groter. Clubs zijn vaak aangewezen op ouders, maar die ouders zijn tegenwoordig steeds minder betrokken bij de sportclub van hun kinderen. En daardoor is het ook steeds moeilijker om vrijwilligers te vinden. Ja, nu moet je dan dus oplossingen zoeken. Er zijn een paar clubs die een creatieve oplossing hebben, geloof ik. Ja, bijvoorbeeld de voetbalvereniging Krabbendijken. Daar hebben ze een hele jonge voorzitter. 22 jaar oud is die, Floris Wielaert. En bij die club snijdt het mes aan 2 kanten. Ik hoor wel eens van mensen van, goh, het is goed dat er een frisse wind komt. Soms sta ik aan de lijn en dan zeggen mensen van, oh, nu zie ik het pas nu bij de voorzitter. Wielaert studeert bestuurskunde. Voor hem is het voorzitterschap een kans om ervaring op te doen. En de club die heeft een betrokken voorzitter kunnen strikken. Wat mij uiteindelijk persoonlijk verder brengt is een hele bak met ervaring en kennis die ik kan toepassen. Ik denk zeker ook als ik kijk naar mijn eigen carrière dat dit een geweldig opstapje is. Dus als je zo'n functie bij je eigen vereniging kan uitoefenen, dat is echt geweldig. Vergeleken met zijn collega-voorzitters in Zeeland mag Wielaert misschien dan wel een broekie zijn. Zijn studie geeft hem wel genoeg kennis om meteen met een complex dossier aan de slag te gaan. De verplaatsing van het sportcomplex. Want wij zijn nog steeds bezig om eigenlijk als sportcomplex te verhuizen naar de rand van het dorp. En dat ligt nu bij de gemeente. Dus er worden dan bijvoorbeeld plannen voorgedragen. En dan zeg ik uiteindelijk van, ja, dat doen we wel, dat doen we niet. Ja, Simone, een stage is dus eigenlijk gewoon de oplossing. Eigenlijk wel, ja. En andere clubs kunnen hier ook een voorbeeld aan nemen. Zoek je bijvoorbeeld een penningmeester, dan kun je op zoek naar een student accountancy. En de club heeft dan een extra vrijwilliger en die student kan werkervaring opdoen. Ja, zijn er nog wel clubs die het gewoon nog op de ouderwetse manier lukt? Nou, dat wordt lastig. Veel clubs sturen via de nieuwsbrief of via de mail een oproep, maar daar komt weinig reactie op. En daarom heeft atletiekvereniging AV56 in Goes een andere oplossing bedacht.
Even kort aanzetten. Ja, rustig aan, even uitlopen. We hebben natuurlijk hier een aantal baanwedstrijden. En dan zijn er zo'n 80 jeugdleden actief. En die jeugdleden die nemen vaak hun ouders mee. En dan loop je naar de ouders toe en dan vraag je netjes aan die ouders van... Goh, kom er even bij staan, want ik wil nog wat dingen met jullie bespreken. En dan zie je heel vaak, nou dan gaat er één vinger omhoog. Nou, Wim, schrijf mij maar op. En dan zegt een ander, oh, nou als jij dat doet, dan wil ik ook wel mee. Zo is het Wouters gelukt om een groep van zo'n 70 nieuwe juryleden te werven. Of het nou een voetbalwedstrijd is of een wielerkoersje. Maar verzamel die ouders, ga met ze in gesprek en doe een beroep op ze. Zodat ze het gevoel hebben bij een groep te horen. De voorspelde sneeuw ging aan onze deur voorbij. We hadden wel veel bewolking, maar daar kwam niet veel neerslag uit. Wel een koude dag met temperaturen rond het vriespunt. Vanavond en vannacht weer kans op een sneeuw- of regenbui met lokaal gladheid als gevolg. Morgen af en toe zon, verder bewolking en een winterse bui bij maximaal 5 graden. Ja, dat wordt weer geen sneeuw opbouwen. Balen. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.